25 minuten gelopen. Ja, heen en terug, hè. Even op terugweg nog op een bankje gezeten. Voor haringen. Die lekkere grijze jongens, je weet wel. Die zo lekker smaken. Die niet zo zout zijn op het moment. Nou, de eerste haring was een beetje... beetje dunnerig en zout. Toen dacht ik, nou heeft er zeker een ouwe bij moeten doen. Want het was een jonge man die me hielp. Knulletje. Niet de baas zelf. Zeker dat hij dat moest doen. Maar goed, ik dacht, goed, die is zout. Waarschijnlijk een ouwe. Ik denk, dan zal die andere wel lekker zijn. Nou, ik nam dus die andere en die was iets dikker, iets steviger. Ik denk, verrek, die is ook zout. Ik had eergisteren had ik 3 jongens van die heerlijke dikke en die smaakten naar haring. Maar deze smaakte ook al zout. Ik denk, nou misschien die derde dan, hè? Nee, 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 nee. De derde was ook zout. Ja, daar kon mijn slokje wodka niet veel goeds aan verrichten. En ook niet het stukje brood. Wit brood had ik gelukkig. Nou, het was weer mijn haringstory. Ik denk, nou, ik neem voor de lekker maar een lekker bakje koffie. En een wit broodje met aardbeienjam. Nou, dat had ik dus. En ik nam een hapje hier en toen dacht ik, verrek. De helft viel op mijn slof, tussen mijn sloffen in. Nou, aardbeienjam. Dat weer. Nou ja, het dweiltje erbij en weer schoongemaakt. Ook met kleedje natuurlijk, lag ook wat. Ja, nou, ook schoongemaakt. Maar goed, het haringverhaal vandaag? Nee. Nee. Nou, op de televisie is ook al niks. Dus ik denk dat ik dadelijk maar even een, ja, weet ik veel, een dutje ga doen of zo. Of iets ga kijken wat ik opgenomen heb. Zingen? Nou ja, daar heb ik ook eigenlijk geen zin in om deze frustratie weg te werken. Dus ik zou zeggen, op naar de volgende haring. Haringen. Hè? Want je weet, ik eet er altijd 3. En dan ga ik maar eens met de bus naar een andere haringstal. En misschien heeft die wel haringen met haringsmaak. Hoef ik ook niet zo ver te lopen. Nou, lieve schatten allemaal. Ik wens jullie een fantastisch haringweekend. Want ik denk wel dat er een heleboel zijn die ook haringen lekker vinden. Dus, mooi weekend allemaal. Ja, het is wel weer druilerig, maar daar straks terug liep ik in de zon. Dat is mogelijk. En het was warm. Ook dat nog. Maar goed, nu is het lekker gezellig weer thuis. Ik ga even een kaarsje aansteken. En dit. Bye bye allemaal. Tot de volgende keer.